Goedemorgen allemaal. Fijn dat u kijkt naar een nieuwe aflevering van 's Ochtends met Jezus. Ik wil beginnen met het lezen uit een stuk uit Jesaja 40, namelijk bij vers 28. Weet je het niet? Heb je het niet gehoord? Een eeuwige God is de Heer, schepper van de einden der aarde. Hij wordt niet moe, hij raakt niet uitgeput. Zijn wijsheid is niet te doorgronden. Hij geeft de vermoeide kracht. De machteloze geeft hem macht in overvloed. Jonge strijders worden moe en raken uitgeput. Zelfs sterke helden struikelen. Maar wie hoopt op de Heer, krijgt nieuwe kracht. Hij slaat zijn vleugels uit als een adelaar. Hij loopt, maar wordt niet moe. Hij rent, maar raakt niet uitgeput. Ja, ik vind het een mooie tekst, omdat het voor mij laat zien wie God is. Hoe bijzonder hij is, hoe groot hij is, hoe machtig hij is. En dat als wij hopen op hem, dat we dan mogen delen in dat wat hij geeft, dat wat hij ons wil geven. Ik hoop dat deze tekst ook zo voor u mag spreken deze ochtend. En u zult het zo meteen zien. Er is een nieuwe dominee bij ons in de BTL-studio. En we stellen hem graag aan u voor. Dus blijft u vooral kijken. Tot zo. Ik vertelde het u zojuist al. Er is een nieuwe dominee bij ons in de BTL-studio. En deze dominee heet dominee Imco Posma. Heel hartelijk welkom. Dankjewel. Fijn dat u er bent en dat we een programma zo... u in dit programma beter mogen leren kennen. Voordat we dat doen, zou ik u willen vragen of u met ons deze aflevering, deze ochtend wil beginnen met gebed. Ja. Zullen we samen bidden. Vader in de hemel. Heer die alles gemaakt hebt, die alles omvat. Dank u wel dat we zo met u mogen spreken. Dat we u erbij mogen roepen. Heere God, en we bidden u dan ook, wees bij ons. Hier in de studio, maar ook alle mensen achter de schermen in het bijzonder. Wees nu in al die huiskamers waar deze woorden gehoord en gezien worden. Dan bidden we u om uw Heilige Geest. En dat alles in de naam van Jezus. Amen. Dankjewel. We hadden het dus zojuist al even over. Ik begreep dat ik je mag zeggen. Ja hoor. Ja. Dus dat gaan we doen. Dank je. We zijn wel, en ik denk ook de kijkers wel benieuwd wie je bent en wat je doet. Zou je ons daar iets over willen vertellen? Ja, ik ben dus Imco Posma en inmiddels 40 jaar jong. En op dit moment momenteel ben ik predikant in een gemeente in Genemuiden. En daar wonen we nu zo'n 5,5 jaar. En hiervoor ben ik bijna 7 jaar precies predikant geweest in een dorpje in Drenthe, in Dwingelo. En daarvoor zat ik in de collegebank en heb ik gestudeerd in Utrecht. En in die studententijd nog vele dingen eromheen gedaan natuurlijk om toch alles te financieren. Dus van verhuizer tot taxichauffeur en dat soort dingen gedaan. En getrouwd en we hebben drie prachtige kinderen. Dus. Mooi. En als ik een beetje reken, al best op vrij jonge leeftijd dominee geworden dus. Ja, inderdaad. Ik was 27, net 28. Ja, klopt. En toen dus de eerste gemeente. Ja.
En je zegt, ik heb op vrij jonge leeftijd dus wel met de opleiding begonnen om dominee te worden. En ja, wat maakte dat je tot die keuze kwam? Ja, dat is best vreemd. Ja, wonderlijk verlopen toch wel. Tot mijn 20ste had ik nooit verwacht dat ik predikant zou worden. En ja, op mijn 27ste of net 28, op mijn 27ste ben ik toen afgestudeerd en toen zaten er een paar maanden tussen voordat ik werd bevestigd als predikant. Toen was ik dus natuurlijk net 28. Maar toen, toen werd ik het. En dat is allemaal eigenlijk toen wel in 1 jaar gebeurd. Dat heeft alles te maken ook met mijn achtergrond. Ik dacht nooit dat ik zou gaan studeren. Dat was niks voor mij, dacht ik. Ik kom gewoon uit een arbeidersfamilie, om het maar zo te zeggen. Niemand had gestudeerd. Dus dat zou dan ook wel voor mij ook wel niks zijn. Ik was meer iemand, en dat ben ik nog steeds wel eigenlijk, iemand die graag dingen doet. Met de handen bezig is, praktisch. Dus zodoende ben ik ook eerst een jaar, heb ik HBO gedaan, ben ik naar een bijbelschool gegaan. En gericht ook meer op het evangelie te verkondigen in het buitenland, zending. En in dat jaar, toen begon het heel erg te kriebelen. Zo noem ik het maar even. Om toch werkzaam te zijn in de kerk binnen Nederland. Maar ja, als je binnen de kerk in Nederland wat wil doen, ja, dan moet je toch eigenlijk wel theologie studeren. En ik merkte ook in dat jaar dat ik dat ook best misschien wel zou kunnen. En toen dacht ik nog eens na, ik denk, ja, als ik dat nu kan doen, Imco, dan moet je dat ook gaan doen, jongen. Dan moet je niet wachten tot je 40ste. Maar dan doe dat dan nu maar. Het ligt nu nog open. En zodoende ben ik begonnen. En daar hadden wel een paar haken en ogen. In die tijd moest je nog Grieks en Latijn doen. Dat had ik niet. Ik had ateneum gedaan, geen gymnasium. En dat moest je er dan nog bij halen. En ik heb niet een geweldige taalknabbel. Zeker niet als het op grammatica aankomt. Okay. Dus toen heb ik wel gebeden. Ik zeg, heren, nou, ik wil dat wel doen als dat uw weg is. Maar dat Grieks en Latijn, daar moet u me wel bij helpen. Want ik ga hard werken. Maar ook dan is dat nog wel een opgave. Dus goed, toch ingeschreven en ze hebben me nog aangenomen, ook daar in Utrecht. En toen had je al Grieks en Latijn al gehad? Nee, Utrecht was ook de enige opleiding in Nederland toen waar je dat geïntegreerd kon doen. Ik kon meteen beginnen met theologie en daarnaast kon ik dan in de avond of de namiddagen Grieks en Latijn doen. En zodoende heb ik in 2,5 jaar... zonder achter te lopen op de gewone studie heb ik Grieks en Latijn er ook bij gehaald. Dus dat is een bijzondere zegen van boven geweest. God heeft je zeker geholpen. Ja, zeker weten. Ik heb geen 10 gehaald, maar het is gelukt door hard te werken en met zegen van boven. Ja. En geleidelijk aan kwam je toen wel meer tot was het wel een bevestiging van dit is wat ik moet doen? Ja, dat was wel een bevestiging. Ik heb nooit spijt gehad om die keus te maken om toch naar de theologie te gaan studeren. Evenmin heb ik spijt van dat ene jaar op het HBO. Want ik merk dat ik nu nog steeds heel veel dingen gebruik die ik dat in het ene jaar heb geleerd. Omdat dat vooral ook heel praktisch is. Okay. En dat ontbreekt vaak toch wel weer op de universiteit. Omdat het gewoon een heel andere manier van studeren is. Van je ontwikkelen. Maar ik heb beide niet willen missen. Dat is een mooie aanvulling op elkaar. Ja, zeker weten. Nou, fijn. Ja. Ik ben dan eigenlijk nog wel benieuwd hoe je... Ja, en het zijn misschien 2 vragen in 1, maar hoe je dan überhaupt tot de keus kwam om die bijbelschool te gaan doen. Eerst, je gaf aan studeren, dat was eigenlijk niet een optie. Maar vanwaar wel de keus voor de bijbelschool? Ja, dat is een goede vraag. Dat heeft alles mee te maken dat ik eigenlijk in mijn middelbare schoolperiode echt tot het persoonlijk geloof ben gekomen. Ik ben wel altijd christelijk opgevoed, grootgebracht, altijd mee naar de kerk geweest. En ik heb het ook altijd geloofd in God de Vader. En toen op de middelbare school, toen ik daar kwam, toen heb ik wel eens gedacht, nou, ik ben de enige die nog een beetje zo ouderwets denkt en die nog gelooft in God. Tot het moment, ik was net 15 denk ik,
Toen kwam ik in aanraking met een bijbelstudiegroep die er dus kennelijk was op die middelbare school waar ik toen zat. Dat ging van oorsprong uit van Youth for Christ, geloof ik. Maar goed, het waren gewoon medeleerlingen die in de pauze samenkwamen met een gitaartje, opwekkingsliederen zongen. En iemand van hun hield een bijbelstudie. En toen ik daarachter kwam en die jongeren zag, toen kwam ik eigenlijk een beetje thuis. In de zin van, ik zag dat, ik was eerst verbaasd dat er dus nog veel meer van die stoere jongens en meiden waren die gewoon, ja, die geloofden oprecht, sterker nog, die iets hadden wat ik nog niet had. Oké. Ik kon met ze lachen en leuke dingen doen en tegelijk ook een diep gesprek hebben en baden we met elkaar en dan gaan we ze bijbelstudie. En dat was een combinatie die ik ook ergens wel die ik zocht. Ik zag iets in hun, dat zij echt leefden vanuit die relatie met God. En ik ervoer, hé, maar dat wil ik ook. En dat miste ik ergens nog. En vanaf dat moment dat ik die jongeren ontmoette en met hun optrok, kwam dat ook bij mij tot een verandering. Dat is niet in 1 minuut geweest, maar wel in die periode dat ik echt meer God ging zoeken. Dat wil zeggen, structureel goed tijd nam om te bidden en de Bijbel te lezen en daarmee bezig te zijn. En toen heel bijzonder, ik snap het nog niet tot op de dag van vandaag, maar binnen een maand of 1,5 maand vroegen ze mij of ik ook bijbelstudies daar zou willen geven. En nou, ik ben er heel eerlijk in, een spreekbeurt houden vroeger al, dat was niet mijn ding. Dat moest, maar daar stond ik niet vooraan om dat te doen. Dus, en toch ergens wist ik van binnen, ja, dit ga ik wel doen. Al was het alleen maar, dat merkte ik toen ook in het vervolg, op de voorbereiding. Maar dan moest ik ermee bezig. En daar beleefde ik zoveel vreugde aan, dat die 5 minuten dat ik dan die bijbelstudie hield in de pauze, met 2 liter water onder mijn oksels en wat gestotter. Zoiets was het wel. Had je ervoor over? Dat had ik er graag voor over. Okay. Ja. We praten zo meteen graag verder. Prima. We zien u zo graag weer. Welkom terug. We waren in gesprek met dominee Imke Posma. En hij vertelde ons dat hij eigenlijk wel een hele bijzondere middelbare schoolperiode heeft gehad. Tenminste, ja, ik denk dat het mooi zou zijn dat iedere middelbare scholier zo'n periode doormaakt. Maar op de middelbare school hadden jullie dus een hele groep christenen, jongeren. Ja. Klopt, daar hadden we een groep christenen. En het was ook inderdaad heel bijzonder en samenbindend zo leuk dat ik ook die school, dat ik er geen 6 jaar, maar 7 jaar over heb gedaan. Zo mooi was het. Dat was niet gepland. Oh, toch niet? Niet gepland, maar wel geleid. Okay. Kan ik nu echt met oprecht zeggen, wellicht kom ik daar zo meteen nog op. We hadden daar een bijbelstudiegroep waar we in een rooster met een groepje bijbelstudieleiders dus bijbelstudies voorbereiden in de pauze iedere week op de dinsdag in de grote pauze. En op de donderdag kwamen we ook samen. Dan zongen we met een gitaar opwekkingsliederen en wat niet al. En ja, daar groeide van allerlei hele mooie dingen uit. Er kwamen steeds meer jongeren bij. En we zijn dus op een gegeven moment ook begonnen met iedere ochtend. We hadden een stiltecentrum, een klein stiltecentrum in die school. Had de godsdienstdocent gedaan. En daar mochten we gewoon iedere ochtend van 7:45 tot 7:05, voordat de lessen begonnen, samenkomen om te bidden. En dat hebben we toen ook een jaar gedaan, 5 ochtenden in de week. En de ene keer waren er 3, de andere keren waren er 10. Maar goed, sommigen hadden we natuurlijk wel eens het eerste uur vrij. Maar daar waren we met elkaar aan het bidden. En achteraf zien we pas ook wat dat heeft gedaan. Want in dat jaar groeide de groep ook. We zaten op een gegeven moment met 60 tieners
in een lokaal in bijbelstudie te doen in de pauze. En zeker achteraf, ja, dan zit je in die flow en dan, nou, je vindt het misschien nog net niet gewoon, maar wel is het prachtig. Maar achteraf denk je van, wow, wat is daar gebeurd? Heel bijzonder. Ja. Dat jaar. En mooi om te vertellen ook voor u is wellicht dat dominee Terpstra, die u kent, die hier ook in deze stoel regelmatig zit, die was daar toen ook bij betrokken. Omdat hij op dezelfde school zat waar ik ook naartoe ging. Nog meerdere voorgangers van tegenwoordig, die hebben ook op die school gezeten. En dat is wel mooi om te zien dat die zegen die er toen was, dat kennelijk toch, nou ja, langer heeft doorgewerkt dan alleen die middelbare schooltijd. Ja, heel bijzonder om te horen. Ja. Maar goed, daarmee wil ik nog steeds geen theologie studeren. Tot mijn 16e ongeveer wilde ik chauffeur worden. Oké. Dus dat was mijn halve familie ook, nog steeds. Dus dat was ook voor mij de route. Ik vond het ook geweldig. Ik ging iedere vakantie mee met mijn familieleden op de vrachtwagen. En op een gegeven moment dacht ik wel, ja, ik zit op het ateneum. Nou ja, misschien moet ik dan maar een eigen bedrijf beginnen of zo. Dus ik heb me op een gegeven moment ingeschreven voor de vervoersacademie. Daar zou ik naartoe. En alleen, zoals gezegd, die school die beviel me ook goed. Maar ik zakte dus uiteindelijk op 3/10 toch wel onverwacht. Met het eindexamen. Ja, met het eindexamen. En daar had ik heel erg tegen opgezien, mijn leven lang al. Ik denk van, nou, dat is het ergste wat me kan overkomen. Een keer blijven